van 1837 jaar is een van mijn voorouders hier begonnen. En ja, toen hield het van heid op zoon of heid op schoonzoon gaan. En ik ben nog de tweede Geertsma. Mijn pa is in Alve begonnen. Maar de groenlezer van mijn familie zei me dat we Bas Jabek, een heel bekende man, weer dat ik heel oud werd, zo'n 90 jaar. En die is hier eigenlijk als smid begonnen. En ja, dat ik gewoon zei, trok in de familie. Dit wie toen ik al je nog een prutte handmatig. Hoe mag ik me dat voorstellen? Want je zit al je elektriciteit onder. Hoe ging je dat vroeger? Er was een blaasbalg. Die zit op zolder. En dan zie je de licht. Oh, shit. Hop. En wat gebeurde er nou correct? Nou, het weer te heet. En dan komt er het zuurstof van onder het vuur omheen, dat verbaant het ijzer. Ja, dit echte ouderwetse smidswerk. We zeggen Josaniskes een hoefijzermeidje en krammen voor in de hekken en in de moorden. Is dat het grootste deel van het ouderwetse smidswerk wat Jody in hangt? Ja, zal ik het woord zeggen, ja. Ik ben jong, als jong begonnen met hinder beslaan en nou, dan weer dat, ja. Ijzer op meidje en winterdag wordt kram meidje. Mag ik me dat eens voorstellen dat de boeren bij de hinders hier bij hem in de smederij kwamen? Ja, maar mij kwamen ze hier binnen door. Stie je zo'n dingen, daar stie een twa. En mooi waren dan weer boeren door. Ja, en dan ben je nog een van de weinige smeden die echt een Ierpen vuursmederij had. Ja. Het is bijna een museum. Hoe zit het met de opvolging? Nou, die had er net. Ik had 2 jongens en die ene is bioloog en de andere zit in de scheepsbouw. Die hebben een vak kozen. Doet het zeer? Nee. Het zit er gewoon aan te komen. Je groeit er rond op daar. En je weet wel dat het houdt een keer op. Ik ben over de 5e in de familie, maar het houdt een keer op. Nou, zal er gewoon machinale doorbanden om grote boeren scoren komen maken. En dat is langzaam mooi net vanzelf. Die zit op de boordenkant en dat je aan de binnenkant te zitten, dus dat ben al niet van die dingen. Ja? Het doet wel een beetje zeer. Nou, al die beetje, ach. Ik hoor er wel van, ja.